Pickwick 1887 speelde zondag een thuiswedstrijd tegen FVC uit Leeuwarden. De ploeg van trainer Micha Visser staat na 8 wedstrijden op de 10e plaats en moet punten gaan pakken om niet verder te zakken richting de degradatiestreep. FVC is de hekkensluiter in de hoofdklasse C. De thuisploeg begint uitstekend. Lange bal op Fabian Stevens, doelman Schaasma zit mis en Stevens kopt de 1-0 binnen na 2 minuten al. FVC komt er niet aan te pas in het eerste kwartier. Voorzet van Hezel. Fabian Stevens scoort, maar zijn doelpunt wordt afgekeurd wegens buitenspel. Ruurt Alga voor de gasten. Snijdt naar binnen, schiet in de lange hoek, maar zijn schot wordt gered door Hendrik Snijders. Corner voor Bikwik. Björn Adams en de lat trilt waarschijnlijk nu nog na. Bal bij Schaasma. Stevens met de druk op de doelman. Hij heeft de 2-0 op zijn schoen, maar raakt de bal helemaal verkeerd. En vervolgens maakt Van Hezel een overtreding op de doelman, die hier heel goed wegkomt. Bikwik zet nog even aan in de blessuretijd van de eerste helft. Stevens met de druk op Algra, die gaat in de fout. Van Hezel op Stevens, maar hij schiet voor een leeg doel naast. Hoe kan ik hem missen, vraagt Stevens zich af. En dat is het einde van de eerste helft. De ruststand is 1-0. Dan de tweede helft. De bal bij Gino Fokkens. Gebruikt zijn lichaam goed en Fokkens schiet steenhard in het dak van het doel. 2-0 voor Bikwik. Bikwik weer in aanval. Voorzet van Jos Beek. Komt bij Van Hezel. Die schiet hard in. Schaafsma met de redding. Stevens. En die gaat hoog over. Schaafsma met de lange bal op René Hoen. Combineert met Wesley Tankink. Hoen schiet. Maar zijn schot mist de juiste richting. Een minuut later. De bal bij Jurko Van Hezel. Snijdt naar binnen. En met een droge schuiver in de korte hoek brengt hij de stand op 3-0 voor de Groningers. 20 minuten nog. Van Hezel speelt zijn tegenstander uit. Legt terug op Stevens en die schiet de 4-0 binnen. Zo gaat het wel heel erg hard in de tweede helft. Omar Wijnja voor de Vriezen schiet van grote afstand, maar zijn schot laat doelman Hendrik Snijders koud. Thomas van Marle paast de bal breed naar Van Hezel. Die legt terug op Stevens en hij maakt zijn derde van de middag en de 5-0 voor Bikwik. 10 minuten voor tijd, nog een kans voor Bikwik. De bal komt bij Fabian Stevens. Die schiet, maar zijn schot gaat recht op doelman Schaasma af. En zo wint Bikwik 1887 van FVC met grote cijfers 5-0. Bikwik stijgt door deze zege naar de 7e plaats en FVC is en blijft de hekkensluiter in de hoofdklasse C. Ja, Micha, ik denk vandaag een hele belangrijke overwinning. Ja, zeker. Wanneer we zouden winnen, dan konden we wat meer afstand nemen van de ploegen die onder ons staan. En tevens wat meer aansluiten richting boven. En dat is gelukt. Ook nog met veel doelpunten, heel veel kansen voor ons. Met geen enkele tegengoal, dus daar zijn we hartstikke blij mee. En wat is de volgende wedstrijd van Bikwik? We spelen woensdag spelen wij tegen FC Groningen hier. Dus alle kijkers, woensdag 7 uur tegen FC Groningen, tegen de eerste van Groningen. En dat wordt dan een hele leuke wedstrijd voor de club, voor de stad, een stadsderby. Nou, dat is toch voor een goed doel? Dat is voor een goed doel inderdaad. Een hele lage entree, €2. Dus daar hoef je het ook niet voor te laten. Kunnen 10.000 mensen kunnen hier kwijt op het complex. Dus er is ook al genoeg plaats zijn. En zondag dan spelen we voor de beker tegen Sneek. En vorige keer hebben we 5-0 verloren. Dus een mooie uitdaging om te kijken of we nu verder zijn dan een aantal weken geleden.